En leuk dat je kijkt naar weer een gloednieuwe vlog van mij hier op het Tultrex. De enige echte natuurlijk. Nou, kijk eens hoe druk het is, jongens. En daar staat mijn autootje. Nou, part 2. Jullie weten het. Ik was hier een paar weken geleden, was ik hier ook. Toen regende het, was het echt but weer. En toen scheen mijn camera ermee uit. Toen heb ik heel snel een vlogje opgenomen. Echt heel snel. Ik denk, we gaan nou eens even terug naar de Benissen. Bij Simonshaven. We hadden de verleden keer niet zo'n grote wandeling gedaan. Camera's scheden mee uit. Ik zat toen nog op TikTok. Die live verbinding ging ook niet echt heel erg snel. En nu had ik zoiets van, nou ja, weet je wat. We gaan nog even een keertje terug naar de Benissen. Want dan wil ik ook toch nog wel een keertje met de gewone camera filmen. Nou, inmiddels doet hij het weer, mijn cameraatje. En ik hoop dat hij het blijft doen. Dus we gaan lekker hier ook nog eventjes een kleine wandeling maken. Ik heb net, dus de vorige vlog, een wandeling gemaakt door het Hartenpark. Ja. En nu gaan we dus lekker hier. Het is vandaag 4 december, morgen 5 december. En morgen dus de grote dag dat ik weer wat ga doen. Als het goed is, hierna kunnen jullie de vlog gaan bekijken waar ik met Joost en Kevin naartoe ga. En waar het is, ga ik nog lekker niet vertellen. Als jullie een klein beetje opgelet hebben, dan weten jullie wel waar het is. Want ik heb het pas geleden in een vlog, heb ik het nog gezegd, wat het was. Dus, ja, dat dus in ieder geval. In ieder geval zijn we dus gewoon weer in de Benissen. En gaan we lekker eventjes vloggen hier ook. 2 minuutjes bezig. Ja, ik hou altijd de tijd in de gaten. Hè? Dus mijn camera doet het gelukkig weer. Mijn camera is niet echt weer tegen het water bestendigd. Ja, het is echt. Het was ook wel echt enorm slecht weer was het hoor. Dus ja, een paardje daar zo. Een paardje. Dus het is ook een stuk drukker als 2 weken geleden of 3 weken geleden dat ik hier was. Toen was het echt een chaos hier ook. Met regen en nu is het dadelijk een beetje droog en is het druk. Het is druk op de parkeerplaats. Aardig wat mensen staan er. Hier lag een tak helemaal om. Een takkie. Dus ja. Heerlijk. Jongens, lekker wandelen. Ja, zo neem je niks op. En zo neem je ineens in 2 dagen tijd, als het goed is, 4 vlogs op. Nou, dat gaat lekker. Nee, ik zeg het verkeerd. Ik lieg. Jawel, wel 4 vlogs. Ja, 4 vlogs. Ik zeg het wel goed. Ja, zo neem ik dus geen vlogs op en zo neem ik er ineens 4. Gaat hard. Gaat het. En dan heb ik de kerstshows heb ik nog ineens gedaan. De kerstshows moeten ook nog komen. Wil ik van de week ook mee gaan beginnen. Maar niet alles tegelijk, rustig aan in een rustig tempo, want anders dan denk ik dadelijk weer overspannen en schiet niet op. Ik kan nu alles tenminste in mijn eigen tempo doen. De natuur bepaalt zijn eigen tempo. Dus sigaretje erbij. Lekker hoor jongens. Blij dat ik weer aan het vloggen geslagen ben. Want wat heb ik dat vreselijk gemist jongens. De afgelopen tijd. Het heeft zo vreselijk lang geduurd. Echt.
Ja, wekenlang. Af en toe helemaal niks. Of één binnenvlog per week. Ja, dat ben ik echt niet gewend. Normaal neem ik er een hele rits op. Ik weet nog wel de periode dat ik echt de vlogs achter elkaar eruit stampte. En ik een flink voorschotje had. Nou, nu inmiddels ben ik weer met een flink voorschotje bezig. Maar ja, het heeft wel even een tijdje geduurd hoor. Hey, jongens. Het heeft dat lang geduurd. Het is al 3:30 of 4:15 zo ongeveer. Ik zal eens even op de klok kijken. Hoeveel is het? Even kijken. Het is momenteel 15:27. Dus nou, 3:30. En je ziet al dat het een beetje al donker begint te worden. Het begint al donker te worden. Dus ja. Lekker op mijn gemakkie. Ik doe tegenwoordig echt alles op mijn gemakkie. Ja, de tijd van vroeger was ik nog wel echt van dat ik rende, vliegde, draafde. Maar tegenwoordig, ja, ik word ook ouder natuurlijk. Hè. Dus ja, het gaat allemaal niet meer zo makkelijk. Dus tegenwoordig doe ik alles lekker rustig aan op mijn eigen tempootje. Doe ik alles opnemen, dingen doen. Doe ik echt op mijn gemakkie. Geen tijd meer om te haasten. Gewoon lekker alles op mijn gemakkie doen. Ik heb trouwens, per slot van rekening heb ik natuurlijk vakantie. Ik ga niet in mijn vakantie mijn eigen het apenlazers rennen. Daar heb ik echt geen zin in. Dus we gaan alles lekker op ons eigen tempootje doen. Lekker rustig aan. Heerlijk. Lekker rustig. Kijk eens jongens. Wat een blader al, hè. Zijn er al een bladeren gevallen, zeg. Hey. Hoppa. Even lekker een wandelingetje. En dan ga ik zo lekker op mijn gemakje weer terug naar huis. En dan ga ik vanavond wou ik eigenlijk ook nog wat gaan doen. Ik weet niet of dat gaat lukken. Maar eigenlijk zou ik dat vanavond eigenlijk al aan gaan willen beginnen. En dat is de kerstverlichting ophangen, jongens. Als het goed is, hebben jullie die vlog al gezien. Als ik het gedaan heb, tenminste. Ik wil lekker op mijn gemakkie het huis gaan versieren. Buitenlampjes hangen natuurlijk altijd al. En ja, lekker versieren. Om een beetje alvast in de kerst weer te komen. Sinterklaas doe ik toch niks aan. Ja, normaal had ik altijd met Sinterklaasavond nog wel een vlogje van jongens, fijn. Fijne Sinterklaasavond, maar nee, dit jaar niet. Dit jaar ben ik gewoon doorgegaan met vloggen. En als het goed is, is dit opgenomen. Of dit is opgenomen op 4 december. En als het goed is, zien jullie dit 6 december of zo. Zien jullie als het goed is deze video. 2 dagen na. 2 of 3 dagen na de
nadat ik het opgenomen heb. Ja, het is echt zacht is het. Het is zacht weer. Koud. Zacht. Alhoewel ik het hier minder koud heb dan ik heb het hier minder koud dan waar ik er net liep. Waar ik er net liep was het kouder, lijkt het. Ik vind het hier nou nog ineens zo koud eigenlijk. Geen koude, ja, een beetje koude handen, maar niet echt... Die rode handen die ik had toen ik in het Hartelpark was. Dus hier een hele grote tak hier. En ook hier alle blaadjes. Er zitten nog een heleboel blaadjes aan de boom. Zitten die nog. Alhoewel er ja, is toch wel aardig wat gevallen. Maar ja. Dan komen we weer bij het water aan, hè jongens. Ik wil vandaag eigenlijk een heel rondje doen. Daar heb ik eigenlijk best wel zin in om een heel rondje te doen. Ik heb de laatste tijd heb ik elke keer een half rondje gedaan of zo. Ik heb nou wel zin om eigenlijk een heel rondje te doen op mijn gemakkie. Kijk. Paardenstront. Het is echt weer heerlijk om even buiten te zijn. Ik ben de afgelopen dagen ook echt heel veel binnen geweest. Ja, ik kwam gewoon omdat het zo koud was, joh. Ik had geen zin om naar buiten te gaan met het koude weer. Maar binnen heb ik me ook prima vermaakt. Daar leg je het niet aan. Heel veel metro simulator gespeeld. Ja, leuk. Nou, daar gaan we weer. Tik, zeg mijn camera. Maar blijf het toch nog wel doen, hopelijk. Ja, blijf het nog steeds doen. Ik zat op de weg hier naartoe te denken van... Hij zal toch geen benissenfobie hebben, die camera. Omdat hij ook in de benissen daar uitslaat. Ik heb het natuurlijk wel eens vaker hier gehad. Dat mijn camera uitsloeg, maar nee hoor. Hij doet het perfect. Perfect cameraatje. Het is natuurlijk al een oudje al. Ik heb er al aardig wat mee opgenomen. Dus ja. Ik heb aardig al wat gevlogd met deze camera. Ik denk, wat zie ik nou, maar dat is... Kijk eens hoe mooi, jongens. Oh. Het is prachtig hier, hè. Hey. Prachtig. Kijk eens, jongens, van het water. En de boompjes in de verte. Nee, ik ben de afgelopen tijd ben ik weer heel erg aan het metro simulatoren. Dat is echt weer een bespel. Ik heb het spel weer helemaal gevonden. Fantastisch.
ga dadelijk lekker alle kerstverlichtingen verpakken. En dan ga ik de kerstverlichting weer lekker gezellig ophangen. Vind ik altijd gezellig. Vorig jaar heb ik ook heel mijn woonkamer had ik helemaal versierd. Ik vind het altijd gezellig omdat je s'avonds dan het licht uit kan laten en alleen de kerstlampjes aandoen. Vind ik echt gezellig. Dus ja, ik hou daarvan. Ik vind het gezellig. En dit jaar ga ik ook weer kerstverlichting ophangen. Een van de vogeltje of zo. Een van de vogeltje. Dus ja, gezellig hoor. Ik vind het altijd wel heel erg leuk om even de kerstverlichting op te hangen. Hé, hey, wat staat mijn... Kijk. Mijn sjaal, die doet een beetje raar. Zo. Ja, sjaal heb je nu wel nodig met deze temperaturen. Ik zei het in de vorige vlog al, als het goed is, wordt het minder. Het zou wel heel erg lekker wezen, want ja, het is best wel frissies, dus het iets warmer zou wel aangenaam wezen. Kan ik tenminste wat meer naar buiten om te vloggen en ja, het is gewoon beter. Dus ja. Wieuw, zegt hij. Lekker hoor, jongens, even lekker buiten. Veel te lang binnen gezeten. Het is af en toe ook wel eens belangrijk als je even een beetje frisse lucht krijgt. Frisse adem. De buitenlucht doet natuurlijk ook een hele hoop goed. Wie zegt iets? Nou, dan gaan we dadelijk weer hier de hoek om als het goed is. Dan gaan we precies lekker een blokje lopen. Een volledig blokje benissen. Kijk eens, zo'n boompjes allemaal, hè. Hey. Ik vind het altijd wel heel apart hier altijd, al die boompjes allemaal. Ha. Ja. Hier rechtsaf dadelijk, hè. Ik kan nog maar 3 minuten filmen, dus ik moet even zo even mijn camera, even een andere batterij in mijn camera doen. Want mijn batterij is bijna leeg. En daar komen ook weer heel veel mensen vandaan. Het is echt druk in de benissen vandaag. Een plekje waar het normaal nooit druk is, is nu weer erg druk. Iedereen gaat massaal naar buiten om even te wandelen, lijkt het wel. Maar wij gaan deze kant op. Wij gaan niet helemaal naar achteren, wij gaan helemaal deze kant weer terug. Zo. Dan kom je gelijk tegen een wal van struiken en zo aan. Prachtig.
Ja. Ja, schuur daar zo, een of andere boerderij is dat. Hier ook weer een of andere sloot loop hier ook. Je hoort ook al in de verte hoor je al knallen. Ik weet niet of jullie dat op de camera horen, maar ik hoor hier ook allemaal knallen allemaal. Het is allemaal vuurwerk en zo wat de lucht al ingeschoten wordt. Want ze zijn echt volop al bezig met vuurwerk afschieten. Nou, dan lopen we zo weer op ons gemakje terug. En dan hebben we een lekker blokje gewandeld. En ga ik hierna lekker naar binnen toe. Ik vind het eigenlijk wel welletjes voor vandaag. Ik heb weer twee lekkere vlogjes opgenomen. En in ieder geval ben ik weer helemaal terug met video's maken voor jullie. Want ja, het is ook wel heel erg gemist. Kijk, overal paardenstront allemaal weer. Dus je moet ook wel echt ontzettend uitkijken waar je hier loopt. Want het pad daar altijd helemaal bezaaid met paardenstront. En opruimen kennen ze niet. Tegenwoordig als roker word je overal van beschuldigd. De mensen die paarden hebben, die kunnen gewoon overal de paard laten schijten en het niet opruimen. Schandalig. Nou, hier die lange dijk naar Simonshaven toe, hè. Dan komen we dadelijk weer altijd op de vraag van lopen we goed? Pakken we dadelijk ineens het juiste pad naar de parkeerplaats terug? Meestal is het antwoord ja. Dus we gaan nu ook weer kijken dat we gewoon in één wandeling gewoon weer terug kunnen lopen. Hier ook weer paardenstront allemaal. Dus je moet echt ontzettend uitkijken waar je loopt. Want voor je het weet, dan sta je in de paardenstront. Dus heerlijk zeg, hé. Ja, dat doen we wel even goed, even heerlijk, even lekker wandelen. Ik heb dat echt gemist. Ik heb echt al een hele tijd niet meer buiten gevlogd. Oh, mijn batterij is leeg, dus ik moet even, denk ik, mijn batterij opladen. Ik spreek jullie allemaal dadelijk weer. Zo, nou daar zijn we weer, jongens. En even snel de batterij verwisseld. Ik denk ook nu waar het probleem is. En dat is dus deze batterij die ik momenteel gebruik. De batterij die maakt geen goed contact of zo. En daarom gaat dus de camera elke keer uit en neemt dus niks op. Dat ligt dus daaraan. Dus ik denk dat deze batterij niet helemaal goed meer is. Ik ga het gewoon proberen. Ik ga gewoon kijken hoe lang het duurt. Omdat deze erbij staat. Maar in ieder geval, deze batterij het niet meer doet, dan weet ik in ieder geval dat ik deze dus moet weggooien, want deze is niet goed meer. Deze slaat constant uit en dat is dus het probleem. Ik denk dat de batterij gewoon naar de knop is. Ik denk dat dat het is. In ieder geval dan moet ik die batterij maar weggooien en maar weer een nieuwe kopen. Ja, batterijen gaan ook af en toe wel eens kapot, hè. Alhoewel ik deze batterij nog niet echt heel erg lang heb. Mijn oude batterij, dat is mijn standaard batterij. Dit is trouwens een Neppert die ik gekocht heb. Die, die heb ik al een hele tijd al. En dan kan je zien dat het origineel niet veel beter is dan van die Neppert. Ik heb deze batterij denk ik misschien een jaar of twee jaar gedaan. En nou is die kapot. Ik zou eens even een andere vlog terug moeten kijken. Om te kijken wat het precies is. Maar goed, in ieder geval zijn we weer op de weg terug. En doet het nou in ieder geval wel, mijn batterij. Dus we gaan wel kijken wat het wordt. We gaan wel kijken wat het wordt, jongens. Nog een klein stukje en dan zijn we alweer bij de auto. Daar heb ik een heerlijke wandeling gemaakt. Eerst in het Hartelpark, nu in de Benisse.
En ja, ik mag wel weer tevreden zijn dat ik weer lekker weer twee vlogjes heb opgenomen. Ik moet even kijken waar ik heen moet lopen, want als het goed is, moet ik... Nee, ik moet deze kant op. Zo, nou, dan zijn we weer. Ja, mijn batterij is kapot. Oh, en deze batterij is leeg. Oh jeetje, wat een probleem. Nou goed, in ieder geval, we zijn weer op de weg terug. Even kijken hoor, waar we nou zijn. Hij heeft niks meer aan, batterij is leeg. Dus, nou, dan weten we dat in ieder geval. Nou, lekker wandelingen. Nou, die batterij is dus kapot. Ik heb dus één batterij die kapot is. Dus die kan ik weer opnieuw weggooien. Dan heb ik nog twee batterijen over van de drie. Nou ja, in ieder geval bedankt jullie allemaal voor het kijken. Ik ga het neerleggen aan deze kant, want de batterij is bijna op. Groetjes aan deze kant. En ik zou zeggen jongens, de groeten vanuit de Bernissen. Groetjes en tot de volgende. Bye bye. Hoi. Nou, ik had het beter niet kunnen zeggen. Ik heb dus problemen nog steeds met mijn camera. Ik heb het laatste stukje maar met mijn telefoon opgenomen. Want ik heb weer problemen met mijn camera. Het is weer zover jongens. Godverdorie. Het schiet gewoon niet op. Het schiet gewoon niet op. Ik heb één batterij dus die kapot is. En die batterij die ga ik dus gelijk weggooien. Daar heb ik niks meer aan. Die batterij die staat constant uit. Dat is denk ik het probleem. Dus ik moet echt voortaan zorgen dat ik twee batterijen vol heb. Wil ik weer kunnen gaan vloggen. Daar is trouwens de camera. Ik moet heel even wennen aan de camera. Want die camera die zit op een andere plek. Ik moet hier in de lens kijken. En dan kan ik jullie aanspreken. Want anders... Ja, zo'n raar gezicht hè, als ik dan zo ding laat doen, dan is het een beetje een raar gezicht om te kijken. In ieder geval jongens, dit was even de Bernissen vlog. In ieder geval twee lekkere vlogs opgenomen, voor zover het kon. Want jullie weten dus, de camera is kapot, de batterij is kapot. Het legt echt aan de batterij, het heeft niets met de camera te maken. Die andere batterij die ik had, was de originele nog. Die deed het perfect. Er was helemaal niks mis mee. Dus ik bedank jullie allemaal voor het kijken. Ik ga het eventjes verder neuzen thuis wat er nou precies aan de hand is. Ik bedank jullie allemaal voor het kijken. Ik zou zeggen jongens, vonden jullie deze vlog leuk? Doe een duimpje de lucht in. Abonneer voor meer video's op mijn kanaal. Want er komen nog een hele hoop video's aan. Kerstshows. En natuurlijk... Niet te vergeten morgen, want morgen gaan we weer een hele leuke vlog opnemen met Joost en met Kevin. Ik bedank jullie allemaal voor het kijken, groetjes van deze kant. En ik zou zeggen jongens, tot de volgende vlog weer. Bye bye, hoi, de groeten uit de Bernissen. Kijk, daar heb je hem mooi, de auto's. Nou, ik spreek jullie allemaal. Doei doei.